dat gediend erop worden. Ja, Deze door, ja. Nou, dit gaat fantastisch, hè? Want de vrouw het me net shot, want dan hebben we thuis ook nog het werk. Dat bedoel ik me krijgen. Nou, vooruit, dan doen we dat even keurig, hè? Oh, dan moeten die vrouw ja niet wel tevreden Wat zijn. een reclame. Als we deze hier nog even achter die hek. Ja, dan wil dat mooi heen. Dat is beeld ik voor het. Oh, maar Just het is- wat? ja, Ja, daar is er weer. Oh, wat leuk man. Hartstikke netjes. Ja. Nou, klaar. En je bent ook wel een goed duo volgens mij, hè? Ja, wij kunnen wel aardig op elkaar zitten. Dat ken ik goed, maar we erop zetten. Ik heb het geen ruzie. Nee. Want hoe lang doe je hem dit al? Jurgen. Jern, ja. Zal het hem maar op horen? 40 hier ook. Bij, Ja, zo'n beetje. 40 uur. Die eerste Niels speelde en later decorbouwer. de koorbouwer. Peter heeft een heel soort mooi spelen. Ik heb Ik één vind heel keer, soort mooi spelen. één keer mocht ik mooi doen als Japaner in de dozen. Dan wordt de door zo wakker. Ik heb ja, hoe in de dozen zit. En de laatste 4 minuten mocht ik eruit. Dat is mijn ervaring met toneel. Ik ben even naar Roemenië geweest, op vakantie, of even met hulpgoederen. En dan ging ik een flesje drank meegekregen. En die ging ik stiekem daar bij tussen gezet. Raspel. Er zit 20% in. En dan Henry die Vries, die moest op. En toen zei ik ze niet, jongens, ik zei, dan moeten we even met z'n allen in de zaal zitten. En we zien hoe het doet. En waar ze pakt precies de goede flessen, zie je het romer vol. En verder op boer bar zitten kennen, door Henry, hup in je keer achterover. En daar stiert het te prusten en te raden. Maar hij had het opdronken, maar hij zei nooit weg. Had hij wel lekker, nou? Dat is heerlijk. Daar gaat het om. Als je op het toneel moet je alles doen. Maar je niet buiten het toneel doen, want dan praat iedereen erover. Zie je moet de vrouw, ik wil eens even een goede pak op het toneel. Maar doe je dat in het dorp, nou dan is fout de boel, dan praat iedereen erover. Ja. Dan is het grote schande. Maar daar hebben wij geen les van op toneel. Dus ze luidt je erom en kleer het. Vond je het mooi? Ja. Oh, wat grappig. Dat is al de tweede keer dat toen mijn hamer stroppelt. Zo! Dus nou knippelstik voor elk vromme, is dat juist? Nee, ik help haar even mee oprommen. Nou, dat kan ze zelfs wat doen. Dat is toch voor om. Nou, dat best weer in vorm, ja. Wat voel je me van? Hartstikke mooi. Je moet dat de vrouwen het bij, hè, want dan hier net goed komt. Nee, ik zit er niet. Nee, want dit is een stuk, ja, dat moet je als man heen, niet maar je te geren, ja, met man en vrouw. Maar waarom? Ja, dat moeten we niet zo vaak zien. Dan moeten we de andere kant uit zien en dan roepen ze het weg. Ja. Zo daar eens heen. Ja. Nou? Nou, daar is het al. Ja, het is een vroom is gestierd, dat is dan mooi. Ja. De natuur is mooi, daar moet je genieten. Ja. Zou je maar denken. In zo'n scooter zit vaak 2-3 maten klinknagels. Nou ja, en daarmee de hast 2 gaten in elkaar in de plaat. Die klinknagel gaat er hier doorheen. En die wordt aan de ene kant sjen houden, door een sjenhouder. En aan de andere kant wordt het erin timmeren. Wordt er een plat kantje aan timmeren, zodat die platen goed stief in elkaar aankomen. En zo wordt het hele schip in elkaar gezet. En dat giet me grof geweld. Ja, dat gaat vroeger ging dat met de hamer. Al je verzels. 4, 5 toeren klinknagels zitten er in zo'n schip. En dat was mij de hamer dienen. En zitten gaan wij er dan een luchthamer bij. En dat maakt het wel leven, ja. Dat klopt. Nou hebben wij niet eens even zien bij het klinken, hè? Ja. Wat is die taak? Ik moet tegenhouden. Met een zware stuk ijzer.
En als je hem niet tegenhoudt, dan schiet het klinkje er weer uit. Dus dan moet je hem even tegenhouden. Er wordt aardig op die inheuft ook het seizoen. Nou, het huffen is nog niet eens zo zwaar. Het is meer het gewicht dat je omhoog moet houden van de tegenhouder. Dus, En gaat het altijd goed? nee, lang niet. Nee, soms dan ben je net wat te laat of ze klinken wat te vroeg. En dan schiet het klinkje eruit. Dan moet je duiken, anders heb je het klinkje overal. Ja, die ding ben goed heet. Die ding ben goed warm. Ja, gloeiend heet. Dus het is een wonder dat je een steeds zonder bron gehad. Nou, ik denk dat als je onder me overal kijkt, dan zitten er wel wat brandplekjes. Ja, best wel een paar keer rekken? Ja, zeker. Dan ken ik nog even jou met de hamer maar even, de klinkhamer. En waarom kies je me voor om dit scootje op deze wijze te herstellen? Nou, er worden volle meer scooters in Friesland restaureerd. Tussen haakjes, die worden vaak wedstrijd gereed maken om sneller de varen te kennen. Ze worden vaak lichter maken, ze worden vaak verlengd. Meeskoker gaat naar achter de dag. En dat is iets, ja, dat is voor de wedstrijd ideaal. En daar is op zich net zoveel mis mee. Maar ja, het authentieke gaat er wel wat van oud aan. En wij willen graag weer een keer een authentiek scootje hebben. Ik een scootje wat Drachten als thuishaven krijgt. In Drachten binnen de meeste en de mooiste en de snelste scootjes bouwt. Alleen als ze ben je eigenlijk net met de vinden. Hier is net zo volle roem water. En dat er lezen hier ik haast geen scootjes meer in dit plaat. Wils dit eigenlijk de scootje haatster van Friesland is. Zo je zeker kennen. En dat wil ik wel graag dat je in Drachten weer een scootje kan te lezen. En straks met de iebening van de Drachterveer, dan mag dat schip daar in het centrum komen. En dan kunnen we van daaruit tochten maken.